vies ervan? Lekker. Nou jongens, hier zit nog wat zoenen. Wat vruchtjes erop. Oh. Dit is dan mooi. Dat is het idee. Oké. Koffie. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Waar is Sjoerd Jitje? Ildo Mare! En hoe oud bist u nou? 3. Bist u nou al 3 jaar? Ja. Jeetje, wat een grote meid al zees. En wat jij trekken we bij, jeetje? Wat jij er weer bij? En cadeautjes. Cadeautjes, hebben die wel? Of hiest je al zoen? Ja, de ben weer al ieren betierd van bed. Maar ze hadden net ons zitten. Wat zei de zaken mij dan, hè? Wel heel lastig, hè? Zullen we dan eerst het grutte cadeau doen of eerst de lietse cadeautjes? Eerst een liedje cadeautje, dat is toch wel leuk? Ja, zullen we dat dan? Ik kan deze wel vast even aan de kant. Tja, hier is het. Wacht, ho! Hi Jiske. Ja, zaken begint. Ildo, traaien hier. Oh, sorry. Doe maar zo oud maar lezen. Mag ik daar eens voorlezen? Tje, pak je deze vast. En dan moet ik ze weer. Ook, tje, pak je hem vast. Goed zo. Nee, ik wil lezen. Ja, lees hem maar Dat is even. die kaartje. Happy birthday to you. Happy birthday, Ildo Mare. Happy birthday to you. Mooi. Die is mooi. Oké, welk cadeautje was het? De liedje. Ja, maar van Lieds naar Grut. Dat is een goed idee. Ja, samen. Misschien is ook mooi pakpapier. Waar zit je erop? Ze dekken scoren. Dekken scoren. Kan ik een tikje helpen? Nee. Ildo kan alles om zelf zaken. Nu wel draaien hier. Die is al traaien, joh. Die kan alles zelf. En dat is te laag. Wat Ildo, zit erin? wat zit erin? Pappelo. Paw Patrol? Ja, shit. Maar je vingerverf. Vingerverf. De moest ik er al naar je verf had, toch? Verf van Paw Patrol. Ja. Daar kun je zo verven. Ja, ik is mijn verf, ja. Is dat voor de vingers? Is van vingerverf, maar ken ik wel met mijn kwastje natuurlijk. Ik kan beide hoor. De iets gruttere. Wat iets grutter. Wat zit erin? Wat zo erin? Je leest maar bij me. Ja, lees maar even bij mij. Hier is goed. Eerder. Zit daar. Zit een gatje. Wat zo jerry zetten dan? Even een zaak. Oké, maar dat zien. Is goed. Wat is het? Wat is het? Mag ik eens lezen? Build a garden. Ik is zijn eigen tuintje bouwen. Van wie had Lois dit eigenlijk? Dat vond ze toen zo leuk. Ik is dan zijn eigen blomkesmeidje. Ja. Build a garden. Ik is zelf blomkesmeidje. Dat is leuk. Maar Hilda, wat komt er nou hoor? 100 miljoen stukjes heet. Dat kun je zelf wel. cadeau! Nou, daar was toen zelf in rennen. Mag ik die helpen? Ja. Oké. 3, 2, 1, go! Wow, Ildo. Wat vies je van? Ik wat gruttig. Ja, de grutter is die van Vanken? Nee, toch? Nee, het zadel moet even liggen. Shit, ik moest hier even heen fietsen. Oh, zo'n fiets, het valt in de tafel. Is die van Sjoef? Nee. Vies mooi, Iske. Ja, maar die zet ze ja, even fietsen. Oh, wowie. Die is wel echt gruttig. Dat zou ik misschien wel trekken leggen. Zadel nog even. Maar wanneer maakt ze deze? Krijg nog een poppy achterop, hè? Maar wanneer maakt ze nou deze Die is zo mooi is. Is dat zo mooi is? Nou, maar laten we eens naar het zadel een beetje leeg kijken. Ja. Die kennen wel achterin. Elsa bij Elsa achterop de fiets. Ik zit er in het touwtje. Ik zit zeg voor me vast.
Nou, maar Sjen, kan ze een rondje op mijn tafel in de fietsen? Dat jongt aan het hek. Lekker fietsen door de hal. Ja. Dit is lekker fietsen op mijn tafel, hé. Dit is leuk. Nog een rondje. Wee. Oei. Doe maar. Oh ja, Liesetje. Hier is de kant. Nou, jongen, Jiske weet net wat hier al hier gebeurt. Die snapt er niks van. Auw. Zit er op die tent. Wat ik erop? Oh, oh. Waar sturen? Even achteruit. Oorkant. Maar straks even helpen bij de vakantzaken. Het is best wel lekker. Ja? Het is vies te lied. Nee, mooi fietsen, hè? Maar ik moet hierop zitten. Ja, het is heel erg fietszaken, dat snap ik wel. Maar ik wil even een muziek maken. Altijd lastig, hè? Het is niet. Wat hast toe? Een coole fiets, Hildemare? Ja. Hey. Goed zo, man. Wat hast u daar mooi in het matje? Ja. Zit daar de bloemkes in? Ja. Oh, wat mooi. En wat draai doe ze even een rondje. Wauw, hast de feestkleding aan? Wauw, zo mooi. En hier zit hier een ballonsje op. Ja. En wat zong die nou aan? Taas. Taart versieren, hè? Zullen we dat zijn muziekje? We gaan nog hierbijkers. Ja, er moesten hierbijkers erop, hè, toch? En blauwe bijkers. Ja. En spekjes moest eraan. En En we hebben hier nog ballonsjes. die hier heet kocht. Die heet nog helemaal ophellen, hè? Ballonsjes en een rijnbogen. Ja. Maar dus je altijd wat er al hierop past? Ja. Maar we hebben eerst snijden met een scherp mes. Laat er een beetje de randjes los. Ja. Oh, is kindermet. Oh, ze gaat het er net uit. En wat er hier mooi op deze roze steen bovenop. Ja. Oh, wat lukt dat? Dan gaat er hier een bovenop. Maar we hebben misschien ook een daffoto krijgen. Ja. We gaan nog een kaart, dus mocht het niet lukken, dan gaan we nog een foto. Zullen we dat niet aan mij? Ik moet eigenlijk even hier blijven. Ja. Kijk hier die. Nou, maar zo zit er weer al. Doe ik de regenboog op dan? Dat is wel een goed idee, ja. Leg hem er maar in. Zullen de ballonsjes erachter prikken? Ja. Zullen een keer aan de kerstjes staan, hè? Ja. Welke ballonsjes wat? Welke kleurtjes is mooi? Ik wil het eerste roze. Kijk, een blauwe? Pak die er maar een beetje voor. Maar het is wel wat mooi, want het is die taart, hè? Ja. Die rechter? Ja. Sterk is ervoor? Dit is een blauwe. En de sterk wil je dan. Of de nice, ja. Nou, wat vind je er zo van? Hey. Oh, Yes. kerstjes? Ja. Dit is haar werk nog, hè? Maar meteen moet die erin, maar dat loopt zo met stenen tegen. Oranje peers naar reet? Ja. Wat maakt dat? Eerst de trui erop. Ja. Dus, Hoe loopt die? ja, dat weet ik echt. Ik hoop dat de steen blijft. Yes, het loopt. Ja, zo'n steen blijft het eerst. Nou, laten we maar een beetje. Oh, ik kan nooit meer natuurlijk. Steen mooi hoor. En nog trui kerstjes ervoor, hè? Ja, die. Doe maar een beetje hebben, hè? Had ik nog spekjes op? Spits zit er maar in. Oh! Ik wil Wil je hem met Sjen, jongens? Want die heb je hem van de achterkant natuurlijk. Maar maak maar eens even Sjen, hoe mooi. Ik wil nog een beetje. Zie je? Heel mooi worden, toppie. En nog deze. Oh ja, de bijkers moeten nog op. Ja, die werkt wel. Ik werk hierbij graag. Nee, moet even snijden eigenlijk. Maar ik krijg even beelden. Even nog een mesje pakken. Maar we proberen nou nog blozen bij te leven. Shit. Dit wel. Nou, de smaak is echt super mooi hoor. Ik wil nog hier even. Dat is toch lekker. Ik ga hier oppikken. Nou, dat maakt wel lekker beetje. Nou, hier dan ben je derde.
En zo door het. Wat vind je ervan? Lekker. Nou jongens, hier zit nog wat zoenen. Wat vruchtjes erop. Tadaa! Nu krijgen we een visite, hé. Ja. Ja, hier. Zullen we nog meer cadeautjes krijgen? Dat zou wel best eens keer. Happy. Dat doe ik wel hier. Nou, zo doen we het. Ga verbind ik nog wat. Ho. Ja. We zetten hem op tafel, jong, de taart. Bij die feeststoel. Feeststoel bij de tafel. Ja? We waren zijn kerstjes in plaats. Harp. Val me. Oeh, maar komt er hoor. Eerst heb ik... dat was, ik denk ze god voor naar de cadeaus, maar ze god is een zwerver. Zo jammer, Ildo. Hij stond cadeautjes zwerven van Ildo. Kom maar mee naar mijn huis. Zet je zo krap in de hal. Ja, het is jouw feest. Dus ik van treien shuffel. Ja, is wel echt saffies net. Dat voel ik gek een beetje. Il had haar eigen taart maken. Ja, maar ze zeggen, Sjen, dat is nog nooit zo'n feestelijke taart met van alles en nog wat. En ik ga vis krijgen. Een fiets? Ja. Nou jongens. Laat me eens even zien al, jij. Een fiets. En wat zit er in shuffel? Ja, Elze moest ik maar, hè? Jongen. Zit er een tankje binnen? Misschien eerst eraan? Wat is het? Ja, look. Ja, ze is best. Zoals Tino onloopt. Zo. Zo, Tino zit er los. Dit is wel een heel mooi papier, hé. Met spekjes. Wat zit hier? Wat zou hierin zitten? Nee, maar is echt heel nieuwsgierig, hé. Oh. Eens toe eens even zien. Hé, Clay, dit is klaar. Airdry. Een app downloaden op het telefoon. Een app downloaden op telefoon, ja? En dus die site dan precies was de man. Oh, wat grappig. Dan kunnen we het precies naaimaaitje, hé. Precies genau gelijk een meisje. Ach, wat leuk. Nou, zeg maar bij die nog een cadeautjes del, hé. Ja, helemaal alles del zetten, hè? Zij is dat je tante Ils? Dankjewel. Ja, hoe is een zware kroepert, hè? Dat is best een mooie, Hilda. Hé, zware. Hé, schatje. Ik krijg daar een, nou ja, geen taart, maar niet oors. Via Ils. Dankjewel. Hildo kan net meer wachten. Maar dat kerstje, zeg even nog een tik. Ja. Ja. Zal ik dat eens even doen? Een grote treien. Oh, mijn trail was ik net, hè? Ja. zenuwachtig. Sas, zeker wacht ben ik Ik Sas. ga altijd tegelijk ontsteken. Ja, het is verschrikkelijk. Ik kan nog nooit zo'n mooi taart Ik zien. ook net, ik vind het wel mooi. Maar eerst ik jongen, denk. Er is een jarig, hoera, hoera. Dat kun je wel zien, dat is Ildo. Hiebe de piep, Hoera! hiebe de piep. Hoera! En, was ik blazen? Nog een keer. Nog een keer. Beetje dichterbij. Nou, oké, eentje nou. Ildo draai hier. Hoor, van harte gefeliciteerd. En dat is toch een heel hoor wiefke voor mij. En dat ik een tuut van die kreeg. En een heel dik kroep. Dat deed de kroep. En ik heb al wat kant. Ja. En nou een... Oh. We hebben er nog net zo. Oh, Beppe komt Sasko. Beppe komt zo. Kom nog. Piep ze erop. Ja. Hey, ik denk wat best wel mooi. Ja, Daar is je feest. er is je feest, Beppe. Ik zei waarom, maar dat weet ik net, zei ze. Toen zei ja, maar ik ben hier. Zei Ja. Gefeliciteerd. Ik hoor, dat is toen nog heel hard wiefke voor mij. Zo vaak was die in de Welk was de eerste pak? Ja, dat kan. Nou, dat doe je eerst maar. Dit is niet eerst al, hè? Wat is dit? Wat zou daarin zitten? Ja, dit is nog net zo makkelijk. Lukt het, Beppe? Tja, Beppe had hem al, jullie. Een, Wauw, wat is dit? Een stap. een ster! Wow!
Oh, dit valt daar toch. Een paar dingetjes aan. Een step. Een step, jongens. Ja. Wat gaan we hier? Denk ik. Een maatje op een step. Die kan varen op die step. Hier, papa. Paw Patrol, hè? Die is leuk. Gefeliciteerd, hè? Dat vind je aan hem zondag, hè? Kom! Was jij wel spectaat? Popsie back. Ja, graag. Nou, doen we dat. Wat is dit voor een leuk cadeautje? Gewoon een beetje naar achteren zitten, denk ik. Of in de hoek even, ja. Dan kan je er lekker bij die lezen. Ik wil hier. Ja, maar dan wipt het van die jongen. Een kerstje dan. Een kerst. Nou, wat heer. Nog één. Goed beet houden, hè, die grote neefke. Dus die gewoon daar onder de kerst. Oh, Dan mag je met z'n aaien. dit is toch mooi. Hey, Sverre. Hey, jongen. Luister even heel nou. Maar dan mooi. Oh, dan net? Dat is precies een hoi, Sverre. Goeie smellen. Hé, mandje. Ze is toch mooi bij Ildau? Hé, schat. Hé, mandje. Oh, dit is mooi. Wat al een grote jongen. Ga je hem handje beet? Oh, schat. Hé, poppies. Hallo. Wie de visite weer voet? Ja, Wat heeft u al hier kregen, hé? Vertel me eens even. ik zie dit terug. Dit is hè? Dus die aansnij even erbij? En daar ga ik alles veel. Ja, dat is te krijgen. Een fiets en een step. Ja. Jongen, wat een feest, net. Ja, Man. wat een feest. Jongen. En nou moest we even vingerverfje. Ja. Dat kan wel, maar zullen we dan even die truik uitdoen? Want dat was een straal vies. En vanmiddag komt er nog meer visite, hè? Ja. Maar ik ga even verven. Ja. Wil mij mij weer Ik verf je maar die. Ja. Dat is nog aardig hier op scoren. Zo. Nou, dan maar zit je. Zie je welke vis leuk. Om deze. Oké. Zo, dan kist hij eruit drukken. Shoot het maar, ja, met het even lezen. Ik denk dus dat eruit drukken, Marst. Nee, met mijn shirt. Eigenlijk met het. Nou, dan ben ik taal, dat wordt met mij niks. Een beetje nu, het hè? Ja. Maar hoe ziet het dan uit? Ja, die doet het niet zo goed. Je mag hem hier opplakken. Dan kist u hier zo met de vingertjes of mijn kwastje kist dat witte verven. Wat dan? Welke kleur is leuk? Of wat maat zal jij hier? Ja. Oké. Ik ga die al in doen. Zwinkel met op zijn vingers. Oh, ik ben al blauw. Oh, dat is hij toch hoor. Hij moest naar de tandarts, hè? Ja. Jongen. Nou, nog zo'n helste plaatsje maar aan de verf maar gewoon. Dat mag ik weer. Ik snap wel dat het een beetje net zo handig is. Doe dit. Jongen, dit is hardnekkig. Dit wordt net goed hier, Peniel, dan. Hallo. Wie dit een verfje? Ben jij Wie die vijf? vijf, hè? Ja. Oh, ik hou wel zin in de bak. Oh, hij zat dan in de bak gewoon natuurlijk. Ik zei, ik snap dit net helemaal, maar van mij was dit er eigenlijk gewoon opplakken of zo. Zie je dat witte kist eruit drukken? Ik snap het, ik snap het net zo goed. Van wie is dat het idee? Varop, als het varop just, zie je dat? Stiet niks op. Dan Daar is staat dat... genoeg op. Ja, Alleen net in Nederland. maar volgens mij was het hier gewoon zo opplakken op wit papier en dan dat witte. Wat Sino doet, zijn we verf Jan uit. Dat is het, of nee? Ja. Ja. Ja, dat gisteren was zin. Ja, toch? Dat is toch dan het schilderen. Dit is vol netjes. Hè. Ja. Nou ja, ik moest er even, ik denk ik snap het natuurlijk, En maar dan dan, kist- dan doen we het nou goed. Ja, en dan kist de orenkeer kist het weer een orenkleur. Dan. Dat Ja, maar ja, als dit er nou al Ja, maar helft. dan kist wel maar zijn doekje. Ja, ja, oké, als- maar dan is er net vol oor. Nee, maar dan had het nou blauw en roze en rood. Ja, oké. En dan kist de orenkeer een orenkleur. Dan. Dat is het idee. Oké. Koffie? Oh, was nog niet een meidje? Een oren hondje? Oh, wat mooi, Hildau. Zullen we nou dit doen? Ja. Check die aan de kant. Hij, waar heet die aan de kant? Oh ja. Meidje, nog niet. Goed, heet. Maar eigenlijk kent het eigenlijk niet, hè? Nou, dit is het. Daarom zei mij moest ik even een kwastje schillen. Dus dan kist dit inkleuren. Zijn helm en zijn buikje. En dit er. Oh, shit, dit ken ik nog uit.
En een kapje erbij houden, hè? Oh, sure. Zo, de sterkers kinderen ook nog uit. Hij helpt hem. Maar pak ik even koffie. En gebak. En gebak. Koffie. Alsjeblieft. Is het maar verder, meid? Mooi, Hilda. Netjes, man. Nou, ik zit trekt in een slag door het huis. Dan gaat Hilda aan, krijgt even een knipperke eraan. En dan vanmiddag krijgen we nog meer visite, Hilda. Hey. Mama, Ja. maak je alsjeblieft een zonbak? Wat denkst? Wat denkst? Ja. Denkst van ja? Dan mag ze even de boeten zien. Wat is er al jaar boeten? Al jaar? Wetter en Rijn. Lijkt het me net zo'n goed idee. Toch? Ik wil maar boe. Ja, dat snap ik, schat. Maar dat maakt maar net. Doe ik staan nog wel in een blokje op die fiets om. Hey, of op een step. Hier in de hoes. Even een rondje met tafel. En dan geven we daarna een koesje aan. En vanmiddag komen Lois en Famke en Sake en Jara, Timo en Renzo. Zo komt Sverre echt. Ja, Sver is wel die maat, hè? Vind je zo Sver zo schattig? Zo hij had Sverre je elbow. Ja, Sverre weer hè, al even naar het west, hè? Mocht nog een beetje op scoort van tante Ilse, dat wil leef. Vind je het echt zo'n schatje? Kiekoe. Nou, ik zet nog even naar de slaagdwaan. En van de middag komen we bij hem weer om, want dan hebben we wegfeest, hè? Wat, zoest er nog meer cadeautjes krijgen, hè? Ja. Hoehoe, leuk. Hilda lijkt even een bedje. Nou, die krijgt even een oorloerke, nog even koesen. Ik zoek hij eerst er al uit, maar ik denk, doe toch maar even. Nou, en ik al slipt ze net, dan rust ze toch krijgt even uit. En dan maak ik vast even het spulkleer van een midje. En dan komt er nog een riege visite. En daar is ze weer van bed. Oh, hij is lekker slip, meid. Moest we fietsen, hè? Ja. Ja. Ze gaan van bed en wil voor we fietsen. Nou, dat snap ik wel. Waar is het heen? Oh, de parkeerst hem even. Nee. Oh. Mag ik je helpen? Beetje hier los, denk ik. Zo. Rustig. Goed sturen. Ja, dat snap ik wel. Maar ja, dan fietst dan aan het in de zijde de warm nog. Oh. Wij fietsen dus van een mondje, want je bent maar cactus. Ja. Ja, het is in de cactus hier, hè? Nou, en maar nou en zo'n 20 minuten dan zullen eerst de visite waar we binnenkomen. Dus ik geef voor de tweede ronde. Feestje van Hildemare, draaien hier. Gefeliciteerd. Oeh, draaien tuten. Maar in de sleer. Gefeliciteerd. Ik ben tante. Oeh, Hast du Stef Nijker heen? ja. Mooi. Oranje. Oh, ja, die is er van de mond weer zei het. Gefeliciteerd, hè? Nou, wat is er nog in? Draaien. Dat is zo cute. Kaartjes aan. Een kaartje. Een mooie mem, ja. Sorry. Dat vindt ze zelf ook wel leuk, hè? Jimmy. Ja. Ja, wel een hele mooie uitzacht. Die had Lois van die uitzacht, hè? Het zit erop. Oh, giraffen. Ja, ook kwam tuutje, hè? Zullen we zien wat erop stuurt? Je stuurt op. Leven Ildau van het lokmenske mij die jidje. Dat is maar een heel oud bebke worden, meist. Dikke kroep en tuut, ome Jelmer, tante Fief, Jara en Lois. Een bebke? Wat Ildau een bebke worden? Nou, nog net, hoor. Ik wou had dezelfde fiets als mij. Echt weer het Ildau dezelfde fiets als die? Maar dan ga ik zonder zitwieltjes. Ja, dat is ook een beetje grutter, hè? Ja. Je past hier het mooie wielkastje, is dat wat? Ja, je met ze heel mooi. Oh ja, precies hetzelfde printje. Dat hij je mooi uitzocht. Liet je wel een beetje tweeling. Kan je helpen? Oh, was ik helpen? Nou jongens, wat een feest daar, Joert, hè? Oh, wat ben je een keukentje, nou? IJskoosetje. Wat zei ze dan? Dankjewel. Dankjewel. Alsjeblieft. Ja, die maaien aan ik wel even uit. Ik heb hem wel in mijn badje door, Lois. Is dat leuk? Ik ga het dus ook al maken. Ja? Ik ga dit echt voorbeeld maken. Oh, dan wist u hoe het maat. Ja. Dus even zien of alles er wel is. Ja, nee, hem had gelijk. Nou, maar Lois die maar even helpen. Ik heb wel bij het keukentje. Ja, dat ik wat leuks moest ook wel. Ja. Dit vind ik het leukste cadeau. Ja, leuk hè? Gefeliciteerd. Gefeliciteerd, zegt Famke. Oh, wat... Hoe gaat dit?
Moet maar zitten. Hetzelfde pakpapier wat Lois en Jara hier, hè? Ah, oké. Helpen? Jawel. Oh, jongen. Dat wordt heel lekker. En Een kauwgombalmachine. zullen we die uitpakken? Ja, pak maar uit. Ik denk mij wel. Tante Ilse wil je wel helpen, of tante Vief. Wauw, wat zei ze dan? Tante, wat zaken moet je helpen? Dankjewel. Nog hier? Oh, dat is een heel mooi feestgoed. Wat hebben we hier? Jongen, dat was maar verwend, Hildemara. Ik heb wel zo'n rol en dan niet Dat hebben ze. lekker. Oh, dit is een mooie prinses met kleuren. Oranje, ja. Van harte gefeliciteerd. Fiets met een sleet, want du hast naar je fiets gejat. Actie. Maar net in de sleer fietsen. Dat ken het, hè? Kom er maar weer uit en krijg dan een tuut. Ja, kom. Kom. Maar opa is hier. Wat voor cijfers zit erop? En dat, wat voor, een traaien van een slang. We zijn naar opa daar. Is dat verheid? En dat verheid? Nee. Nee. Oeh, wat zaken we even helpen. Misschien wil jij ook wel even helpen. Hey. Dankjewel. Ja, help al Irma. Help Hilde maar even. Wow, wat een grut cadeau, zeg. Wat zou je erin zetten, man? Zit. En kan deze erin? Ja, dat had er. Oh, dan maakt die grote trui. Ik heb wel een mooi plakje, ja, jongens. Zal ik die bewaren? Ja. Zo. Ik denk dat ik het stil. Even een keer of een mesje. Dat kan mij niet verklaaien. Doe maar eens wel verklaren, ja. Wel, summer zijn dat er wat mooi. Ja. Oh, dit is het hinder van Pippi. Het hinder van Pippi. Hoe is je alweer? Witje, toch? Nee, hier. Nee? Ja, toch? Stippeltje. Nee, witje van me. Ah, wat zei ze dan? Wat zei ze, opa? Dankjewel, opa. Die is cool. Nou, is een echte Pippi. Is Sverre ook helemaal in het feest? Dat is net best. Ah. Dat normaal. Nou, bist u mooi, Sverre. Wauw. Bist u een prins? Wauw, wat bist u mooi. Hey, hoi. Hey, hoi. Nee. Oh, skitty. Tante Anne komt er aan. En Mirte. En Tess. Oeh, dit was net zo goed. Ik had je een handjesflesje. Ik ga Sverre beet. Dan kan je net trouwen. Stap er roos maar even aan. Zullen we zien dat ze eraan komen? Ja, oh ja, dat is echt een goed idee. Oh, mastertje. De rest heel heel zelfs, hè. Topper. Hey, Tess. Het lijstje is met haar op. Dit is gezellig. Oh, wat leuk. Oh ja. Dat gaat zo. Wat zit erin, Tess? Ja, met mijn shit. Dat zijn unicorns en die kan je beschilderen. Oh, schilder. Oh, dat vind je zo leuk verfje, hè? Wat zei ze dan? Dankjewel. Dankjewel. Ziet er mooi uit? Nee, mooie glitters. Ja. Wat heeft hij hier voor leuks? Laat me eens even zien. Oh, ik is unicorn jarmbandjes, meidje heet. Wow. Oh, dankjewel. Dankjewel. Al je babytjes, jij. 2 baby's. Wat schattig, hè? Ben je me zo mooi aan het watchen al, hè? Wat ben je al hier mooi? Heel wat trui hier, hè? Wow. Nou jongens, wij feesten nog even verder. Ik zou zeggen, voest het nou een leuke? Abonneer je, zet een. En via het net de chill te downloaden van mijn tablet. Telefoon. Volgende naar je. Telefoon.